Weekend Nieuwsshow. Nieuws van de dag. Ja, en dan gaan we naar het... Ja, ho. Meneer Hans, Hallo. wat doet u hier, meneer Hans? Ja, dat is fijn. Ik heb nieuws van de dag. Heeft u nieuws van de dag? Ik heb echt topnieuws van de Wow, dag. nou, Dat kan niet vertel, anders. laat het onze luisteraars weten. De boot van Sinterklaas is onderweg. Het is echt waar. De boot van Sinterklaas is onderweg. En weet je wat het leuk is? Ik heb namelijk nu contact met de boot van Sinterklaas. Nou, vertel. Wegwijspiet. Pablo, ben je daar? Hansje, hoor ik jou? Ja, hallo Pablo, wat leuk. Wat leuk dat ik jou alweer spreek. Ja, waar ben je nu? Ik sta momenteel in de studio en ik dacht, ik ga het gewoon proberen. Ik ga proberen contact te leggen met de boot, want ik heb begrepen, je bent onderweg, hè? Ja, nou niet ik alleen, Hans. Echt Ik ben waar? niet alleen onderweg. Ik heb natuurlijk alle Pieten mee. Hoeveel Pieten? Laat je even horen dat we er met z'n allen onderweg zijn. Ja, 4. En nou, Sinterklaas rust dan even. Maar nou ja, die is na dit kabaal natuurlijk weer wakker. Dat is dan een beetje jammer. Maar goed, we zijn onderweg, Hans. Ja. Oh, wat leuk. En kun je ons vertellen waar je nu ongeveer vaart? Ik kijk even door de stuurhut naar buiten. Daar zie ik een prachtige zee. Het is mooi weer, Hans. Het is rustig. Jongens, waar zitten we ongeveer op dit moment? Nee, we zitten niet op de Noordpool. We zitten ook niet op de Atlantische. Nee, Hans, we zijn van een week al eerder zijn we door de straat van Gibraltar gekomen. Dat is dat smalste stukje, Hans, tussen Spanje en Marokko. Dat weten de kinderen misschien wel, kunnen ze ook opzoeken op de atlas. Dat is heel smal, dat is maar een heel klein straatje. En nu zijn we al Straatje langs of water? Portugal gevaren en nu zitten we dan in de Golf van Biscayen, vlak bij Frankrijk. Ja. Ik laat me verrassen. Ik heb eigenlijk maar één vraag. Gaat het lukken volgende week? Ben je hier volgende week? Wat moet er gaan lukken, Hans? In onze agenda staat 2 uur genoteerd. Dat dan die boot van Sinterklaas in Dokkum gaat aankomen. Maar gewoon voor onze geruststelling, dat gaat wel lukken, hè? Ik zal even repeaten. Jongens, waar moeten wij volgende week om 2 uur ergens zijn? Ik heb er weinig vertrouwen in, meneer Hans. En waar moeten we naartoe? Wie is er jarig? Waar moeten we naartoe, Hans? Dokkum. Friesland. Dokkum. 2 uur Dokkum. Ja, 2. Dan moet ik even een slag aan het roer geven. Dan zetten we de route een beetje bij. Ja, maar dat natuurlijk, Hans, dat komt goed. Ik bedoel, dat hebben we de kinderen ook verteld, hè. Dat we komen op de radio, we komen op televisie. Ja, dan moeten we er ook wel zijn om 2 uur natuurlijk. Ja, je was hier stiekem al, hè, vorige week in de voorbereiding. Ja, even voor de voorbereidingen, hè, Hans. Maar dat was alweer gezellig. Dus dan krijg je er alweer zin in. Heb jij er ook zin in, Hans? Oh, ik heb er zo zin in. En niet alleen in de intocht alleen, maar ook s'avonds tussen 6 uur en 8 uur. Een prachtige uitzending. We hebben de school De Regenboog. We hebben de Bonifatieschool komt op visite. En het leuke is misschien wel dat jij ook met je kinderen kan komen naar de speciale Sinterklaas-uitzending. Hoe je dat kan doen, dat lees je weer op onze website. Nou, dan lijkt me dat een heel goed idee dat al die kindertjes die dit nou horen en die jou ook horen, Pablo, dat die even kijken op www.rtvnof.nl en dan kunnen jullie allemaal zelf Sinterklaas een handje geven, denk ik. En Pablo, want ik vind Pablo zo'n knappe Piet. Oh, dankjewel. Ja, ik hang nog op de lijn. Dat heb ik gehoord. Oh, sorry. Oh, dat wist ik niet. Knappe Piet. Oh jee. Moet ik dat volgende week weer allemaal aanhoren? Dan ben je volgens hun weer de enige. Ja, nou, wordt niet goed. Ja. Vind je het erg als ik weer ga ophangen? Want ik moet nou toch even koers zetten richting Dokkum. Wil ik morgen volgende week om 2 uur ook op tijd aankomen, Hans? Ja, nee, heel goed, Pablo. Heel veel succes en tot volgende week dan. Tot volgende week. En dankjewel dat jullie gebeld hebben. Yo, groetjes. Doei. Nou, en meneer Hans, jij bent er natuurlijk ook weer bij. Dus alle kindertjes kunnen ook met jou genieten volgende week. Ik heb er zo zin in. En ga lekker dan voorgenieten. En dan gaan we gewoon nu lekker even fijn een plaatje draaien. En zo meteen horen of het weer ook mooi blijft. Als het wel goed komt. Het verslag van de intocht van Sinterklaas wordt mede mogelijk gemaakt door Jumbo, de leukste supermarkten van Dokkum.